Tijd voor het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Zeeuwse scholieren blij dat ze geslaagd zijn. En groeiend aantal oplichtingszaken via WhatsApp. Kijk mee naar Zeeland de Week van dag tot dag. Rijkswaterstaat gaat de waterkwaliteit van het Veersemeer onderzoeken. Want het water bevat te weinig zuurstof en vissen en bodemsleven gaat dood. Eerst werd nog gezegd dat de waterkwaliteit te lijden had onder extreem hete zomers. Maar nu wil Rijkswaterstaat toch weten of het water in het meer blijvend verslechtert. Boven water ziet het Veersemeer er mooi uit. Maar hoe is dat onder water? Tijd om zelf polshoogte te nemen. We gaan nu een duik maken in het Veersemeer, hier bij het haventje in Wolvaartsdijk. Om te zien hoe het gesteld is met de waterkwaliteit en ook wat je daarvan ziet op de bodem. De NOB, de Bond voor Sportduikers, luidde onlangs de noodklok. De waterkwaliteit van het Veersemeer zou snel achteruit gaan. De overheidsinstantie die de waterkwaliteit van het meer onderzoekt is Rijkswaterstaat. Ja, een concreet voorbeeld waar wij in 2019 mee gestart zijn extra zuurstofmetingen. Dat doen we 2 wekelijks op 17 locaties van west naar oost in het hele Veersemeer. Dat is echt extra inspanning om goed een beeld te krijgen van de ontwikkeling. Ja, en dat is echt gewoon een hele goede start, denk ik. Een tweede duik bij Geersdijk levert dit beeld op. Op de bodem ligt op sommige plaatsen een soort witte aanslag. En dat komt door het gebrek aan zuurstof in het water. Je ziet vooral in het westelijk gedeelte dat de bodem echt te lijden heeft onder die zuurstofloze condities. En dat inderdaad echt sterfte veroorzaakt in het bodemleven. En dat witte spul, wat is dat? Ja, dat is dus echt het gevolg van die bodemsterfte. En dat zijn witte bacteriën die dus goed gedijen in die zuurstofloze condities met die bodemsterfte. Na de zomer gaat Rijkswaterstaat het onderzoek naar de waterkwaliteit van het Veersemeer verder intensiveren. Onderzoekers willen weten of die waterkwaliteit blijvend achteruit gaat. Ja, dat betekent dat we in de eerste fase 2 jaar onderzoek gaan plegen. Dat gaat tot 2023 duren. Dan zijn ook de knelpunten en de oplossingsrichtingen in beeld. En vanuit dat punt kunnen wij dan doorwerken naar een eventuele maatregel. Waar zou je aan kunnen denken? Nieuwe doorlaat of zo? Ja, daar wordt dan over gesproken. Wij moeten toch echt eerst dat onderzoek goed uitvoeren om te kijken welke maatregel daar echt bij past. En een doorlaatmiddel is dan niet uit te sluiten. Maar het duurt dus nog zeker 2 jaar voordat Rijkswaterstaat misschien zo'n maatregel voorstelt. Alle middelbare scholen zijn vanaf maandag verplicht weer open. Scholen mochten de week daarvoor al open, maar het Reinaert College in Hulst bijvoorbeeld nam een week extra de tijd. Er moesten oplossingen komen voor docenten die zich zorgen maken over mogelijke besmettingen. Als dat betekent iemand is mantelzorger thuis of om andere redenen moet er iets aangepast worden, dan hebben we daar aanpassingen voor gevonden. Betekent ook dat je soms zegt van oké, dan splitsen we een klas in 2. Iedereen is wel op school, maar de helft zit bij de docent, de andere is bij een onderwijsassistent en werkt met studieplanners verder. En dan kun je toch de continuïteit van het leerprogramma netjes aanbieden aan leerlingen. Voor sommige leerlingen had het thuisonderwijs nog wel even mogen duren. Ik vond het eigenlijk fijner om gewoon met halve klassen naar school te gaan. Dat was rustiger, vond ik. Pony Bella van kinderboerderij De Klepperhoeve in Middelburg heeft via social media honderden steunbetuigingen en beterschapswensen gekregen. De pony, die al rugklachten had, is aan het herstellen nadat een jonge vrouw na sluitingstijd een ritje op haar probeerde te maken en haar probeerde te stelen. De vrijwilligers zijn niet blij. Woest. Je blijft sowieso van spullen van een ander af. Is me altijd geleerd. En zeker dieren, daar kom je niet aan. Want ze heeft ook nog op Bella gereden. Ze is ongeveer net zo groot als ik. Nou, je ziet hoe een kleine pony het is. Ja, daar worden wij echt woest over. Ik krijg de hele dag nog berichtjes van wat heb je met die nanen gedaan? Maar niet eigenaar Meerten Dallinga zelf, maar een aannemer heeft het kruis op de kerk in Sluiskil beschadigd. Dat is een kraan tegenaan gezwenkt. En ja, daar kan hij ook niet tegen natuurlijk. Dus daarom staat hij nou zo scheef. Dallinga kreeg talloze berichtjes van bezorgde bewoners van Sluiskil. Ja, ik heb ook tegen die aannemer gezegd van ja, laat het zo snel mogelijk repareren. Want dan klagen de mensen er niet meer over. Hè. Goed nieuws. De aannemer heeft Dallinga beloofd de schade zo snel mogelijk te herstellen. Zeeuwse imkers hebben het druk. De hele dag door krijgen ze belletjes van Zeeuwen waarbij bijenzwermen in hun tuinen zijn neergestreken. Het is aan de imkers om een nieuwe nestplaats voor de bijen te zoeken. Mijn telefoon gaat echt de hele dag. Van oh jee, er is ik denk een bijenvolk is er net over ons heen gevlogen.
En die beginnen nu in de boom te hangen. Nou, dan weten we heel snel, dat is herkenbaar gedrag. Dat is dus inderdaad een bijenvolk die gezwermd heeft en dus een tussenstop zoekt. Maar heel praktisch is dat natuurlijk niet. En daarom vangt Erik de bijen en neemt ze mee naar een nieuw onderkomen. In je boom, dat is geen ideale plek voor ze. Soms blijven ze daar hangen en dan gaan ze uit ellende eigenlijk maar daar een nestje bouwen. Maar het is natuurlijk veel praktischer om ze een goed onderkomen te geven. Dus daarom zeg ik altijd, als je zo'n bijenvolk ziet een zwerm, bel de imker. €8,50. €8. Op de enige aardappelveiling van Nederland in Sint-Anneland werden dinsdagmorgen traditiegetrouw de eerste aardappelen geveild. Een spannend moment voor veilingmeester David Hagen. We hebben een jaar corona gehad, dus het is ook een leuke samenkomst om even weer een keer bij te praten. Hoe voelt dat dan? Ja, gewoon, het is wel spannend, maar gezonde spanning, zullen we maar zeggen. Nou, dat is niet verkeerd eruit. Ja, toch wel een beetje trots. Ik zit hier al vanaf mijn 16e jaar. Ik loop al wat jaren mee. Maar het is altijd weer, dus hier kijk je met genoegen op terug op zo'n moment. Het eerste kistje leverde €4.000 op voor het Epilepsiefonds en werd gekocht door een aardappelgroothandel in opdracht van Jumbo. Watersporters komen steeds meer in de verdrukking op de Grevelingen. Door natuurmaatregelen, percelen van de schelpdiersector, maar ook door het terugbrengen van het getij in het Grevelingenmeer, waardoor veel vaargeulen te ondiep zullen zijn. De gedeputeerden van Zeeland en Zuid-Holland groeven woensdagmiddag een kistje op met daarin een toekomstvisie. De visie is opgesteld door een grote groep belanghebbenden. Meer dan 15 jachthavens, ondernemers, Hiswa Rekron, surf- en zeilscholen en het Watersportverbond. De watersporters vinden dat ze steeds minder ruimte hebben op de Grevelingen. Kijk, als je naar de Grevelingen kijkt, is een prachtig weids water. Maar als je goed kijkt, is voor die boot met al die masten erop, is minder dan de helft is echt bevaarbaar vanwege de diepte. Nou, op zich gaat het prima, het is een hartstikke mooi water. Alleen dit bevaarbare deel, dat staat onder druk. Door beschermde natuurgebieden, dat we er niet meer mogen komen. Door de schelpvisserij die percelen afzet. Maar ook door het terugbrengen van het getij wat op termijn gaat gebeuren. Ja, dat brengt de vaargeulen en de bevaarbare gebied steeds kleiner. En daar moeten we toch een beetje voor waken. Zijn er plekken waar u vroeger dan wel mocht zeilen en waar u nou niet meer mag komen? Ja, die plekken zijn er ook wel. Gelukkig nog niet zo heel erg veel. Maar dat zijn dan stukken die grenzen aan hele waardevolle natuurgebieden. Waar nu duidelijk ook op de waterkaarten staat dat we daar niet mogen komen. Of soms in delen van het jaar mogen we daar niet komen. En dat is begrijpelijk, maar het moet niet gekker worden. Opslag- en transportbedrijf Kloosterboer wordt verkocht. Het bedrijf dat al bijna 40 jaar in de Vlissingse haven zit, wordt gekocht door een Amerikaanse concurrent. Kloosterboer vervoert onder meer gekoelde en bevroren producten en slaat ze op. Vorig jaar werd nog een nieuwe containerterminal geopend in Vlissingen. Bij het bedrijf met verschillende vestigingen in binnen- en buitenland werken meer dan 900 mensen. Iedereen die in een straal van 20 kilometer rond de kerncentrales van Borselen of Doel woont, krijgt nieuwe doosjes met jodiumtabletten. Over een paar maanden vervalt de houdbaarheidsdatum van de oude die in 2013 werden uitgedeeld. De doosjes pillen komen per post en als je tijdens een kernramp jodiumpillen slikt, dan loop je minder kans dat je schildklier wordt aangetast door radioactieve straling. In 2017 kregen alle Zeeuwse huishoudens met kinderen jodiumpillen, maar die zijn nog wel goed. Er is weer hoop voor het vervallen klooster Het Hoompje bij Sint-Anna-ter-Muiden. Meer dan 30 jaar gebeurde er niks met het verpauperde pand, waar regelmatig dingen vernield worden en waarover spookverhalen rondgaan. Maar nu is er een projectontwikkelaar die het gebouw wil herbouwen, inclusief karakteristieke elementen. Het gebouw is te slecht voor renovatie. Maar goed, eerst zien dan geloven. Er zijn wel vaker plannen geweest voor het Hoompje. Een spannende dag donderdag voor een paar duizend eindexamenleerlingen in de provincie. Gezakt of geslaagd? Normaal gesproken krijg je dan een telefoontje van school met goed of slecht nieuws. Maar bij Roos in Domburg rinkelde de deurbel in plaats van de telefoon. Ah, die Roos. Ik mag jou het heugelijke nieuws vertellen dat je geslaagd bent. En we hebben een taart en we hebben bloemen bij je. Ja, het was echt heel speciaal. Ik had het niet verwacht. En ja, een beetje, ik had het echt niet verwacht.
dat al die mensen hier zo naar mij toe zouden komen. Ieder jaar bezoekt de minister van Onderwijs 1 leerling in Nederland om het goede nieuws over te brengen. En dit jaar deed hij dat in Domburg. En de geslaagde Roos is niet zomaar uitgekozen. Met leerlingen van deze school, ook met Roos, heb ik eerder contact gehad. Ik heb vorige maand uitvoerig met ze gesproken over hoe ze in deze coronatijd hun examens ervaren. En ik heb dat gesprek afgesloten met misschien tot ziens. Hier sta ik. En er werd aangebeld door demissionair minister Slop. Wist je gelijk wie er op de stoep stond toen je de deur opende? Eerst herkende ik hem niet, even maar toen dacht ik, oh ja, dat is minister Slop. Omdat ja, ik zag zoveel mensen dat ik het eventjes niet zag, maar nu wel natuurlijk. Roos heeft nu haar VMBO-T-diploma behaald en gaat door naar de HAVO. En voor de andere Zeeuwse leerlingen heeft demissionair minister Slop ook een boodschap. Ja, degenen die geslaagd zijn, uiteraard ook van harte gefeliciteerd met dit resultaat. Voor hen geldt wat ik ook tegen Roos heb gezegd, het zijn kanjes. En ze hebben laten zien wat ze in hun mars hebben. Ik hoop dat ze genieten van hun vakantie en straks hun vervolgopleiding goed kunnen beginnen. Degenen die nog even moeten, nog even volhouden, ook als je nog examens moet maken. Maar ik hoop dat je net zo'n mooi resultaat gaat behalen als bij Roos is gebeurd. Dus zet hem op nog even de komende tijd. Het Openbaar Ministerie gaat in hoger beroep tegen de vrijspraak van de man uit Oostkapelle die verdacht werd van de moord op zijn buurvrouw. De rechtbank in Middelburg sprak de 58-jarige man vrij, omdat de rechtbank vond dat er geen wettig en overtuigend bewijs was dat hij zijn bejaarde buurvrouw had doodgestoken. Het is inmiddels 2 jaar geleden dat de vrouw zwaar gewond werd gevonden in het appartementencomplex Park Zonnehoven in Oostkapelle en ze overleed een paar uur later. Na 5 dagen werd de buurman opgepakt. Het Openbaar Ministerie eiste toen in de eerste instantie 11 jaar cel tegen de man. En die blijft ervan overtuigd, dus het Openbaar Ministerie, dat hij degene is die de vrouw heeft omgebracht. Donderdag werd ook bekend dat de man voorlopig nog niet terugkeert naar zijn woning op het park. Actievoerders waren donderdagmorgen heel vroeg bij kunstmestfabriek Yara in Sluiskil. Een braaf protest was het, met alleen het ophangen van een spandoek. Yara staat in de top 10 van grootste vervuilers in Nederland. En daar wil Milieudefensie aandacht voor, vooral in Den Haag. We willen dus met de politiek ook vragen of ze klimaat op één zetten. En dit is ook heel erg belangrijk in de nieuwe formatie. Yara zegt er alles aan te doen om de CO2-uitstoot terug te dringen. En zegt zelfs al bijna op dat percentage van 65% te zitten, wat op het spandoek staat. Het mocht dan ook gerust blijven hangen, want, zegt Yara, het helpt om de discussie te voeren. Iedereen is nodig om de klimaatdoelen te halen. En zo lijken Yara en Milieudefensie zowaar op één lijn te zitten. We zien steeds meer de gevolgen van klimaatverandering. Het is gewoon heel erg goed om nu nog stappen te gaan ondernemen om het te veranderen. Het KNMI zegt ook dat over 9 jaar het eigenlijk te laat is. Dus we moeten nu echt stappen ondernemen om het te verbeteren. Het aantal gevallen van oplichting via WhatsApp is het afgelopen jaar meer dan vertienvoudigd. Criminelen weten mensen geld af te troggelen door zich voor te doen als een bekende die dringend geld nodig heeft. Bij de politie noemen ze het VIN-fraude, vriend in noodfraude. Criminelen melden zich als een bekende op WhatsApp, zoals hier. Een dochter vraagt hulp aan haar moeder. Telefoon is stuk en ze moet dringend rekeningen betalen. Of ma maar even een paar duizend euro over wil maken. Als je het zo leest, trapt niemand erin. En toch gebeurt dat. Steeds vaker. Ja, ook criminelen hebben ontdekt hoe eenvoudig dit is. En ik verwacht ook dat criminelen voorwerk gaan doen. Dus als ze inderdaad op de Facebookpagina gaan kijken van een slachtoffer, dan zie ik dingen die ik bijvoorbeeld in mijn communicatie kan gebruiken. Zodat ik echt lijk op degene waarvan ze denken dat ze benaderd worden. Slachtoffers storten hun geld vaak op een rekening van een zogenaamde geldezel. Vaak jongeren die tegen een vergoeding hun pinpas of bankrekening uitlenen aan de criminelen. Vorig jaar werden er in Zeeland 22 opgepakt. Je ziet bijvoorbeeld dat op social media wordt gewoon gezegd van wil jij snel geld verdienen, neem dan contact met mij op. Maar ze kunnen ook bijvoorbeeld bij scholen staan, ze kunnen bij instellingen staan. Ja, in principe kun je ze overal, zou je ze tegen kunnen komen. Wat moeten ze dan doen, die geldezels? Die geldezels wordt gevraagd om rekeningnummer ter beschikking te stellen, maar ook de pinpas en de pincode. Dus die worden dan overhandigd aan zo'n ronselaar. En dan zijn ze eigenlijk de controle over hun rekening kwijt. En de crimineel heeft dan de spullen. Hey, jij daar. De politie is nu een campagne gestart om jongeren te waarschuwen, want de gevolgen kunnen groot zijn. En daar verdien jij dan geld mee.
Klinkt simpel toch? Wat er niet bij wordt verteld is dat dat geld crimineel geld is. De consequenties zijn groot, de pakkans is hoog. En de consequenties zijn onder andere van, ja, je moet de schade terugbetalen. Dat levert vaak schulden op. Je krijgt vaak toch wel een veroordeling achter je naam staan. Dat heeft grote consequenties ook voor je latere loopbaan. En ja, als je bij de banken aanklopt voor bijvoorbeeld een hypotheek later of andere vormen van financiële dienstverlening, ja, die zullen daar zeer terughoudend in zijn. Jongeren die denkt snel geld te verdienen door eventjes de pinpas uit te lenen. Ja, die denken, ach, dat zal wel niet zo'n vaart lopen. Dat zit echt anders in elkaar. Dat zit echt anders in elkaar. En mijn oproep zou zijn, doe het niet. Wees je bewust wat de consequenties zijn voor jezelf. En doe het vooral ook niet voor de slachtoffers. Want het is natuurlijk echt laf om van slachtoffers op deze manier geld afhandig te maken. Dus let goed op. Een meerderheid in Provinciale Staten wil het pontje in Sluiskil over het kanaal van Gent naar Terneuzen behouden. Dat geldt in ieder geval voor de collegepartijen CDA, SGP, VVD en PvdA, die samen een meerderheid hebben in de Staten. Het pontje wordt gerund door vrijwilligers, maar komt structureel €40.000 per jaar tekort om te blijven varen. Het lukte tot nu toe met een aantal incidentele subsidies, maar de partijen willen nu een definitieve regeling. Van het pontje wordt druk gebruik gemaakt, onder andere door scholieren die naar de andere kant moeten van het kanaal van Gent naar Terneuzen. Het Tidal Technology Center in de Vlakese Spuisluis in de Grevelingendam wordt deels gesloopt. Dat zeggen betrokken partijen die het testcentrum voor getijdenturbines daar wilden laten bouwen. Maar door geldgebrek van de projectontwikkelaar is de bouw afgebroken en bleef er alleen een bouwput over. Rijkswaterstaat wil dat de spuisluis de Grevelingen uiteindelijk weer van vers water gaat voorzien. En de betonnen vloer blijft dan ook liggen als basis voor een mogelijk toekomstige constructie. Maar de metalen damwanden worden nu afgebroken. Het project heeft tot nu toe €8,2 miljoen subsidie gekregen. Rijkswaterstaat neemt de sloopkosten nu voor zijn rekening. De 3 lokale partijen in de gemeenteraad van Sluis gaan na de gemeenteraadsverkiezingen volgend jaar samen verder. Ze vormen 1 partij, Sluis Lokaal. Die ontstaat uit een fusie van Nieuw Gemeentebelang, Dorpsbelangen en Toerisme en Onafhankelijk West. Samen zijn ze meteen een machtsfactor van belang. Ze hebben samen nu 8 van de 19 zetels in de gemeenteraad. De partijen zeggen op deze manier versplintering in de raad tegen te willen gaan. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van Zeeland de Week. Zometeen weer het laatste nieuws van deze zaterdag. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.